En de openbare veiligheid en rust mag niet in gedrang komen, zei hoofdinspecteur Omar Terborg gisteren bij een vergadering met vertegenwoordigers van justitie en personen en organisaties die voedsel uitdelen aan dak- en thuislozen. De politie heeft geconstateerd dat de situatie met betrekking tot het verstrekken van voedsel aan dak- en thuislozen aan de waterkant chaotisch is en er een andere aanpak moet komen. Het zijn onze medemensen. Ja. Wij hebben daartoe, hebben wij met betrekking tot de handhaving hebben we een verplichting naar die gemeenschap. Ja, die zorg ligt bij ons. En op het moment dat wij daar zien dat die openbare orde, dat wij met betrekking tot de handhaving problemen gaan krijgen, en in dit geval praten we dan direct over in de eerste plaats die openbare orde, dus op het bestuurlijk vlak, kijken we in de richting van de districtscommissaris, die dan daar de lead heeft. En wij gaan eigenlijk van daaruit gaan we kijken op basis van wet en recht, regelgeving, ja, wat de politie moet doen. Terborg spreekt van een maatschappelijk probleem als ik kijk naar de situatie welke is ontstaan in de binnenstad vanwege de groei van de groep dak- en thuislozen. De politie heeft eerder besloten per 1 februari het uitdelen van voeding stop te zetten. Tijdens de vergadering zijn er afspraken gemaakt. U hoeft niet bang te zijn dat u activiteiten niet doet. Er moet een geruststelling voor u zijn, maar we willen wel ordening. Dat is waar we om bij elkaar zijn. Ja, en we vragen wat, hè? Terborg stelt dat de politie de organisaties die sociaal werk doen niet dwars wil zitten. Echter is geconstateerd dat mensen misbruik maken van de goedheid van de vrijwilligers. De afspraak tussen de politie en de personen die voedsel verstrekken is dat er mogelijk een plek wordt aangewezen waar dak- en thuislozen van onder meer voeding en kleding kunnen worden voorzien.